Goeiejoen, dit is Bient van Mandy Fjouwer Maaien. Joet betinken we en morgen vieren we de vrijheid. Maar de meesten die er zondag hier lien ik bij wienen. Koos Spot, die weet wat er alle keer te gebeuren stiert. Om tafel Koert Moulijn krekt waarom uit Israël. En hij bezocht er de familie van een Joodse jongen die het in de oorlog in Blijen onderdoekt ziet. En Ali van der Mark had een boekskreun over het bombardement van Rotterdam. Je hoorde de vliegtuigen over je heen fluiten. Overal begon het te branden. En er stond er één midden in het bombardement te verkeersregelen op de puinhopen. Ja, je had het bombardement als baby mooi maken. Dus zie je zelf misschien net volle van herinnering. Maar wat toch het mooi had je deze beelden zag? Ja, hoe masselen we gewoon feitelijk. Hè? Ik ben hier en ik zit maar eens met me onder de trap. Want je moest onder de trap zitten, want daar zit je het veiligst. En 30 meter van uw huis is ik naar een bomdal komen. Maar dat is eigenlijk heel goed ouder. Dus ja, het is gruwelijk wat je zegt. Maar ja, we hebben mazzelhaan. Ja, echt mazzelhaan. Ja. Dadelijk praten we er verder over. En nog één keer binnen ze waarom in de provincie dat ze 20 Ierlien bevrijd ha. 18 Canadese veteraan. De man had de komende dagen een druk programma. Koos Spot van de Stichting Bevrijdingsfestival Friesland. Jo, beziek je alles in goede baan te leren. Hoe druk is het programma dat je hem hebt? Nou, het is heel druk. Afgelopen zaterdag hebben we ze van Schiphol gehaald. Ze kwamen met 3 verschillende vluchten aan. Gisteren hebben we een korte tour gemaakt door de provincie. Vandaag zijn we op het provinciehuis ontvangen door de commissaris van de Koning en burgemeester Vert Kronen. En hebben ze eremedailles ontvangen en een hele mooie Canadese vlag die hier ook op beeld staat. Een vlag, deels Friese vlag en deels Canadese vlag. Ze hebben hun poppies, dat zijn die papaver bloemen hebben ze geprikt op de krans die vanavond wordt neergelegd. Dus, weet je, het is een heel mooi programma. We gaan de komende week nog van allerlei dingen doen met ze naar de Canadese begraafplaats. Er is nog een grote défilé in Apeldoorn op zaterdag waar alle Canadese veteranen die op het moment in Nederland zijn naartoe gaan. Dus ja, het is een geweldig programma en je merkt ook hoe dankbaar onze veteranen zijn dat we dit allemaal voor hen doen. Ja, want het is zelfs bijzonder dat ze hier alle hier binnen, die 18 veteranen. Maar hoe bijzonder vinden ze het zelfs om hier te wezen? Ja, ze vinden het heel bijzonder, maar ze vinden het vooral zo bijzonder dat wij dit allemaal voor hun doen. Terwijl ik elke keer zeg van ja, maar wij vinden het zo bijzonder dat jullie destijds, hoe oud waren ze, 18, 19 die jongens, naar een ver land gingen wat ze niet kenden. En dat zij daarvoor gezorgd hebben dat wij nu in vrijheid leven. En, ja, we zeggen hier wat beelden van de Aroene dagen. Ja, dit was afgelopen zaterdag de ontvangst toen we net met de bus uit dit is al weer Looswold. Daar hebben we gisteren geluncht. Nou ja, hier zitten we en Maar ze vindt het dus heel bijzonder om hier te ze vinden het wezen heel zelfs. bijzonder en het is ook bijzonder, weet je. Het is, zij beseffen denk ik niet heel goed hoe belangrijk het voor ons is. En, maar vielen ze dat dat ze hier binnen? Ja, ze voelen het wel. Zij voelen, weet je, ze worden natuurlijk ook als VIP's behandeld. We waren gisteren met ze in het Victory Park in de Arendstuin. Daar was allemaal publiek ook. En die wilden met hun foto's en handtekeningen en handen geven. Kinderen die dat willen. Dus zij zien natuurlijk, en ze zijn het ook wel gewend. Want de meesten zijn hier 20 jaar geleden ook geweest. Maar toch, het zijn natuurlijk maar gewoon gewone mannen. Het waren destijds maar gewoon jonkjes. Ja. Hè? En ze zijn emotioneel en ze knuffelen me elke ochtend. En het is niks arrogantie of wat dan ook. Is het emotioneel, Ja, soms wel. Vandaag was het emotioneel bij het uitreiken van de medailles ook en op het provinciehuis. Maar met name ook voor hun kinderen. Die hebben natuurlijk altijd die verhalen gehoord. En die begeleiden ze nu en die merken nu ook pas van wat ze gedaan hebben, hoe belangrijk dat was. En dat is mooi om te zien. Er zijn kinderen mee, maar ook kleinkinderen. En dat is ook precies wat de Stichting Bevrijdingsfestival willen doorzetten op de jongere generatie. En dat lukt met de Canadezen, maar dat lukt ook heel goed in Friesland. Ja. Het biffen zelfs alle je mannen op leeftijd. Ja. Het is een heel druk programma. Kun je het al even volhouden? Nou ja, so far so good, zeggen we elke dag. Ik denk dat ze ook heel erg eager zijn om alles mee te willen maken.
Want ik zei vanochtend van, nou weet je, als je morgen niet op de tour wil in de lege groene voertuigen, dan mag je ook gewoon alleen naar het bevrijdingsontbijt. Nou, ze keken maar alsof ik iets vreselijks zei. Dus dat is natuurlijk, die Liberation Tour is voor hen het allerbelangrijkste. Ja. De veteranen mochten zelfs Jan, wat ze graag nog dwan wonen, wat ze sham wonen, wat dingen binnen de Ruudkaan. Wat willen ze graag? Nou, sommigen willen graag kennissen of familie ontmoeten. Dan gaat een ploegje naar Almelo, maar er is ook een ploegje die ooit in Oosterbierum geweest is, of destijds in Oosterbierum gelegerd is. En die gaan daar woensdag naar terug. En dan gaan ze ook op zoek naar de schuur waarin ze destijds verbleven hebben. Dus ja, dat vind ik ook wel heel mooi. Er zijn ook andere mensen die willen, sommigen willen ook naar Amsterdam, maar er zijn ook wel mensen die willen nog naar Delfzijl. Want nadat ze in Leeuwarden geweest zijn, zijn ze nog doorgegaan naar Groningen. Dus daar willen ze ook nog wel naartoe. Daarvan moeten we even kijken of het allemaal wel realistisch is. Want het is natuurlijk wel een vol programma. Ja. Maar ze voelen het niet als een holiday. Het is ook echt wel dat ze, nou ja, het is voor hun ook gewoon heel belangrijk. Het is echt de laatste keer hoor dat ze hier zijn. Ja. Dan even naar de dag van morgen. Dan vieren we feest de bevrijding. Wat staat er al hier op het programma van? Nou, we gaan in 4 toeren door Friesland. We hebben ongeveer 160 legervoertuigen. Dus die worden over die 4 ritten verdeeld. En wij gaan met de veteranen daar met bussen achteraan. En op een aantal stopplaatsen gaan ze dan over op de voertuigen. En dan worden ze in die plaatsen Sneek Harlingen, Franeker Dokkum, Jouren, Sneek en Drachten en Heerenveen ontvangen. Ook op het gemeentehuis en zo. Dus het wordt allemaal weer heel speciaal. Ja. En zelfs het défilé hier op het Zuidland. Ja, en dan om 3:30 zijn we in Leeuwarden. Dan gaan ze allemaal over op de voertuigen. En dan is het grote défilé. Ja. Nou, daar ben wij ik live bij in Bient. Dus morgen een speciale uitsturing. Je moet er nou dadelijk ik fut, want er staat nog een heel jongensprogramma. Ik wil eigenlijk nog wel 1 ding vragen. Het lijkt morgen niet zo mooi weer te worden. En wij zouden toch wel heel graag willen dat heel Friesland langs de kant staat. En ook al gaat het regenen, neem uw paraplu mee. En zorg ervoor dat onze helden een geweldige intocht hebben in alle plaatsen waar ze komen. Voor ons is regen, weet je kan je daarna afdrogen. Voor hun is het heel belangrijk. Dus ik wil eigenlijk heel Friesland oproepen om morgen de straat op te gaan. Bij Disse. Dank u wel en een soort succes nog de komende dagen. Ja, soms dan kom je een verhaaltje in dat het opmerkelijk is om weer te wezen. Zoals dat van de schoenen van de waanzin die te zien binnen in het Fries Museum. De reportage die Bient en Verline Iro maken, die kwam hier in Israël te landen. En daardoor kreeg het verhaal van de schoen een bijzonder vervolg. We bewaren in het Verzetsmuseum veel objecten over de luchtoorlog boven Friesland. Een belangrijk onderwerp. En het meest bijzondere object wat we bewaren zijn deze schoenen van een Amerikaanse piloot die is neergestort bij Verwert. De schoenen van de waanzin. Op 11 december 1943 staat een Amerikaanse B-17-bommenwerper del op de Zeediek bij Verwert. 3 bemanningsleden komen erbij om het leven. Een paar dagen later arriveert een Duits bergingsteam. De militairen worden inkwartierd in Verwert. Ook bij de familie De Roo, die een Joodse onderdoeker in huis had. Het toestel werd aangeschoten, kwam bij Verwert bij de Zeedijk terecht. Duitsers moesten het bewaken. Nou, een van die mannen die heeft die schoenen gevonden, meegenomen. Dat is niet zeker hoe dat gebeurd is. Ja, en in dat huis waar hij dan verblijft, daar is ook een Joodse jongen en die heeft helemaal niks aan de voeten. Dus die heeft die schoenen toe van die Duitsers gekregen. Ja, de schoenen van de waanzin. Ja, Koert Moulijn, welkom. Je kreeg vanuit Israël bericht door deze reportage. Ja, hoe ging dat? Nou, dat is een ingewikkeld verhaal. Dat is een collega van de vrouw van Ruben, of van Didi. Dat is dus degene met wie ik de contacten heb. Dat is een zoon van de onderduiker waar het over gaat. Ja, Ruben. Ja. Dus een collega van zijn vrouw, die vertelde dat kennelijk aan een collega. Die heeft dat op de een of andere manier opgeduikeld. Ik heb hem zelf gesproken en gevraagd hoe kreeg je dat in hemelsnaam voor elkaar. Hij heeft gegoogeld op internet en kwam zo bij deze reportage. Ja, hij zei, oh ja, god, ik kan alles vinden op internet. Ja, god, dat is een grote computerfirma.
Hij wou niet vertellen hoe hij het gevonden nee, had. maar hij heeft het gevonden en het is daar bekend geworden. Even in het kort, wat is jouw verhaal over de squan van de waanzin? Wat is jouw rol in dit verhaal? Nou, eigenlijk heel beperkt, want ik was een klein jongetje. Maar je huid wie doen niet? Mijn vader was dominee in Blija. Ja. Die is op een gegeven moment benaderd door een dominee Overduin uit Enschede. Dit is het gezin? Dat is... Dat liet zo'n jonkje bij jou? Ja, dat zie ik toch meteen. Ja, dat is ook van dadelijk, ja. En die dominee Overduin die heeft mijn ouders dus overgehaald met enige moeite. Want ja, we hebben 2 kleine kinderen en dat is toch te gevaarlijk eigenlijk. Maar hij wist het te overtuigen. Een heel bijzondere figuur, die dominee Overduin. Daar zou je een heel apart programma aan kunnen wijden. Ja. Alleen, maar ja, goed, hij komt uit Enschede, dus... nou, niet speciaal voor... Nee, en dus hebben we het door jouw hart, dus de dominee, en die heeft er uiteindelijk verzwaardigen. Dus die heeft dus uiteindelijk toegezegd om dus mensen onder te brengen, of zelf in huis te nemen en in de omgeving mensen te plaatsen. En nou, daar kwam dus binnen de kortste keer een hele stroom op gang van verschillende onderduikers. En een daarvan was op dat moment Harry. Ja. En nou, die heeft hij dus ondergebracht bij een boer, helemaal tegen de Zeedijk aan bij Verwert. Hij heette Ruben Kahara, maar hij kreeg een derde naam Harry. Hij heette Harry op dat moment. Nou, die zat daar best goed. Ja, Harry die kwam overigens aanzetten met hij was zeer orthodox Joods, met alle dingen die daarbij horen, gebedsmantel, de Torah in het Hebreeuws en in het Duits. En, want hij kwam eigenlijk uit Duitsland oorspronkelijk. Mijn vader heeft toen gezegd van nou laat die spullen alsjeblieft hier, want dat is onmogelijk. Als dat gevonden wordt als dominee kan ik uitleggen waarom ik dat in huis heb. Maar dat konden zij beslist niet. Nee. Nou, dat ging dus allemaal goed. Maar hij kwam, om het even kwart te houden, hij kwam dus bij die familie te landen. Ja. En dan op een gegeven moment krijgt hij die squan. Ja, nou, er kwam dus een Amerikaans vliegtuig naar beneden. Daar vlakbij moet dat geweest zijn. Ja. Er zaten totaal nog 5 bemanningsleden in van de 10. 2 daarvan waren gewond. 1 daarvan is later overleden in het ziekenhuis. 3 man waren dus omgekomen al bij de crash. En daar verscheen dus op een gegeven moment een Duitse bergingsploeg om het wrak en de slachtoffers te bergen. Ja. En die eiste inkwartiering bij de boer. Ja, nou, dus er kwam een Duitser bij die Ruben in huis. Ja, die schrok. Ja, een hele ploeg. Ja. Ja, hoeveel er waren, weet ik niet. Maar in elk geval, die eiste inkwartiering ook nog. Ja, ja. Nou, ze zaten natuurlijk hevig in paniek, want we hebben die Joodse jongen hier. Mm. En terwijl die discussie gaande was, kwam Harry zelf aanwandelen. Nou, dat was natuurlijk helemaal schrikken. Ja. Maar die zei in zijn beste Fries van Heid, een van die Duitsers kan wel bij mij in de bedstee sliepen. Ja. En zijn Fries was waarschijnlijk slechter dan het mijne op dit moment. Maar dat voel net op. Hij speelde dus de zoon van de familie. Ja. En nou, zo gezegd, zo gedaan. En dat dus, gie alle je goed. Uiteindelijk krijgt hij die squan van die Amerikaanse piloot via die Duitse soldaat. Ja. Om het even kwart te zeggen, Ruben die gaat uiteindelijk weer waarom naar Israël. Jo heeft contact met die familie al jaren. Nou ja, mijn ouders hebben hij heeft dus die schoenen doorgegeven aan mijn ouders. Die hebben ze altijd bewaard tot de oprichting van het Fries Verzetsmuseum. Toen hebben ze dus die schoenen overgedragen. Mm-hmm. En toen... maar het mooiste is, je kom krijg waarom uit Israël. Je hebt de familie daar opzocht. Ja, ja. Hoe wie dat? Nou, de familie die heeft dus ook weer via diezelfde neef waar ik het net over had, heeft die mij opgedakeld. Nee, dit is de hele familie dat je op visite West hebben. Ja, dat is dus het eind van het bezoek. Toen zijn we dus naar Yad Vashem geweest. Daar links de boom, dat is dus de boom die mijn vader heeft mogen planten daar in Yad Vashem. Omdat hij dus drager is van de Yad Vashem onderscheiding. Ja. En... maar ik weet niet of nog even tijd... Nou, hoe wie dat voor jou om daar te wezen? Wat voor ontvangst hier in je daar? Wat vonden die mensen van het Joden weer? Het is een beetje hetzelfde verhaal als van die Canadezen. Hè, want zij zijn ontzettend dankbaar. En dat brengen ze dan op mij over. Maar dat is natuurlijk van mijn vader.
Dus een reuze grote familie, alles bij elkaar. Ja. En ja, hun redenering, en terecht is, ja, als jouw ouders er niet geweest waren, waren wij er niet geweest. Nee. En Dus je bent een soort held daar. Ja, ja. En ja, dus een Hoe beetje, is dat? moet je een beetje afweren natuurlijk. Van ja, ik heb er gepart nog delen aan eigenlijk. Ja. Het zijn mijn ouders. En dat realiseren zich ook wel. Maar ja, je bent wel de eregast, zeg maar. Wie het fijn om dat te wezen, om die mensen te zien daar in hun eigen Ja, goed. Het is natuurlijk heel emotioneel. Aan de andere kant, ja, de hele situatie in Israël is natuurlijk moeilijk. En daar, dat stellen ze wel ter discussie, maar daar wil ik toch een beetje terughoudend in zijn natuurlijk. Ja. Bijzonder om dat contact te hebben en om Dirk West te wezen. Dank u wel dat je het verhaal hier even dwang. Oké. Goed, Marlijn, dank u wel. Ja, zo gelukkig dat we elkaar nog hebben. Het boek Lightyear. Zij heet het nieuwste boek van Ali van der Mark. En het boek beschreeuwt de briefwissel tussen de ouders van jou, Ali, in Rotterdam en de familie hier in Friesland. Wie het er niet schrikkelijk hoor, je wie in de hier, dus zelf weet je daar denk ik net volle meer van. Maar je moet een heel soort gelok gaan, dat is wel duidelijk. Ja, en de hele oorlog feitelijk hebben. Bij alles wat u zo kwam is het altijd weer goed ouderom. Ja. Hoe kwam je in Rotterdam te landen als Frieske familie? Nou, voor de oorlog, het is gewoon het verhaal van Noak, er weer crisis en je weer helemaal geen werk. Nee. Dus hij had weer tuinman en daar weer totaal geen werk in. Dus die dacht, nou, ik maak dan maar wat. En dan waren ze of ze gingen naar de min, of ze waren tramconducteur in Amsterdam, of ze gingen als politie naar Rotterdam. En zij is dus, hij is voor de oorlog politie geworden in Rotterdam. Ja. In 38 ben ik erheen gegaan en in 39 ben ik daar geboren. Ja. Een hele skiernis daar dus. RTV Rijnmond, die had ik mooi op Maaijwest naar Blijdorp, daar wende je hem toen. Ja. En daar even een stukje van de reportage. Je hoorde de vliegtuigen over je heen fluiten. Overal begon het te branden. En er stond er één midden in het bombardement de verkeersregelen op de puinhopen. Eigenlijk krijg je een heel mooi beeld van die oorlog door die brieven. Dus zo jammer dat ik er nooit met hen over gesproken heb. Ja, zo gaat het. Kijk hoor. Nu had je op de wc kunnen zitten om te schuilen. Ja, want hier was dus die trap van hen naar boven. En dan was dit een grote kast. En dan zat ik dus met mijn moeder zo in die kast. In de kast zaten jullie? Tijdens het bombardement. Want tijdens het bombardement was de bedoeling dat je onder een trap ging zitten. Want dan zat je nog een beetje beschermd. Een week na het bombardement schreef mijn moeder: de stad is er niet meer, wij zijn de stad nu. En het westen en het zuiden is er ook nog. Maar het centrum is weg. Nou, en dat is in 1953 dus perfect gemaakt door Zatkin. Het is net of hij het gelezen heeft. Ja, dan luidt dit boek er, naar aanleiding van brieven die je vond, hè, die lijnen altijd al bij jou op zouder. Ja, achteraf denk ik, oh wat verschrikkelijk dat ik ze nooit lezen Want je heb. wisten wel dat ze er wien. Ja, dat ze er wezen moesten. Ja. Maar dan lijnen ze weer eens bij mijn broer en dan weer eens bij mijn zusje. En nou, de laatste jaren lijnen ze dus bij u. Ja. En hoe kwam dat bij Boppe Wetter? Nou, heel vreemd. Ik heb een omke en die hier een keusgebied. En dat Bruts. En toen dacht ik, ik moet ergens in Tromke nog een reservegebied hebben. Dus die begon te zieken in allerhande tromkes. En ik weet niet eens dat het voen had, maar hij belde me op. Hij zei, ik heb een kopie van een brief die je hem uit de mem voort na het bombardement naar Friesland stuurt. Ja. En toen dacht ik, ja, al die brieven lezen bij mij op zolder. Dus toen ik ze opzag, ben ze lezen gang. En toen dacht ik, ja, dit is een ooggetuigenverslag van die oorlog feitelijk. Hè? Toch een gewone familie. Want hoe wie het van jou om dat te lezen? Nou ja, ik vond het vreselijk dat ik daar nooit met uit bij moet praten hier. Ja. He, die hele oorlog kwam nooit te sprake bij ons. Ja, en achteraf denk je, hier ik me vregen, wie ik bang toen bij het bombardement. Want ik heb er niks van oorhouden, denk ik, maar ik ken absoluut net zijn lawaai. Dus misschien dat het erbij komt. Misschien ben ik heel het raast, maar misschien ik net, je weet het net. Nee. En dus ik kies zelf wel vregen kennen. Maar goed, die brieven die lezen er en ik denk, ja, dit is ik voor orenmeesting mooi om te lezen, want het is, want ze kon ik nog heel mooi schreeuwen. Dat vond ik nog heel mooi. Ja, want wat voor gevoel spreekt er uit die brieven? Nou, gewoon nuchter.
Het hebben het gewoon beschreven, zat het weer. En dat geldt voor het bombardement. Dus hij had het letter in Amersfoort in een werkkamer zitten. En hij beschreef gewoon, helemaal net sentimenteel of zo. Ja, één keer zei hij, ja, minder als nou, kind feitelijk net. Maar ja, gewoon een soort reportages binnen het, dan sentimentele brieven. Ja, want wat leer je uit die periode? Wat leer je uit al die brieven? Ja, wat leer je eruit? Dat het dus heel mooi is dat het toen nog schreeuwen werd. Want ja, dat gebeurt nog net meer. Nee. En wat ik trouwens heel bijzonder vond, zitten we in Eifriezen, die al die brieven schreven hebben. Ze hebben alleen net meer als legere squallen. Dus ze kwamen op squallen en dan moesten ze nog Nederlands leren. Net één het trolleerd. En ze schreeuwen alle perfecte brieven. Ja. Dus hoe goed het onderwijs dan weer. Ja, precies. Ja. Maar de toon van de brieven is dus vrij sec, vrij hoe het echt ik wie. Maar vertel het een soort hoe het leven doet in Rotterdam. Want ja. een stad die het volslaan voortvagen wordt. En Jim Hoes dat dan oranje in bedoelt. Ja, nou, wij zijn correct boeten het echte centrum, wat helemaal platgang is. Maar dus mijn beschreven en ik bij de slager op het hoekje is een bomdeel komen. Maar er ben wel stekken puin oor de huizen in uw squarken te laten komen. Dus daar zitten dan de gaten in. Maar verder is dat ik wel heel goed gang. Ja, wat ruiten steken. Ja. Maar dat beschreeuwt ze dus ik heel nuchter feitelijk, want zo wie het. Ja. Wanneer toch niet er moet echt wat meer mag gebeuren met die brieven? Nou, toen ik ze lezen, de eerste voor dadelijk al? En ik denk, ja, want ik heb er eerst een artikel geschreven voor de Friesland, van het Fries Genootschap. Maar ik denk, ja, er zit volle meer in. En ja, dit hier is zandig hier. Dat de bevrijding lien is, 75 jaar lien, dat het bombardement lien is. Dus ik denk, ja, het moet nou gebeuren. Ja. Nou, het is een prachtig boek. Er zijn zelfs een heel soort boeken, hoe de Tweede Wereldoorlog. Daar kom ik heel tijd bij. Wat het is er nou nog daar? Nou, het leven van gewone mensen in een oorlog. Hele lietse denkjes. Want het waren vanzelf heel dit minder in Rotterdam. Dus de familie in Friesland die stuurde geregeld een koffer met eten en schepen. Want het is mij beschreven op een stuit, ja, de zeep was net op tijd. Ja, dus, want hoe groot wie het contrast tussen de familie in Rotterdam en hier in Friesland? Nou, heel groot vanzelf. Want we hebben dus die brieven die de familie dan weer in Rotterdam schreef. Ja. En bij het Tjetsku uit Jesterlit schreeuwt ik van, hier gebeurt niks. Net of er niets gebeurd is. Ja. Dus, Begin ik net zoiets van, kom waarom? Nou, ja, is hij die werken daar. Ja. En, die optie wie er net? Nou, in 1944, toen was het alsmaar minder. Trouwens, ik hier één geluk, ik hier nooit honger. Want die eerder mijn die ging dan op een fiets naar Brabant. En dan kocht hij een roggebree. En dan kreeg ik 's middags een stukje roggebree om 4 uur, maar zoeken erop. Maar ik mocht helemaal geen roggebree, dus dan ging ik een blokje om en dat stapte ik bij de malboer onder de tegel. Dus ik heb dit hele roggebree heb ik nooit opeten. Maar in 1944 was het samen, toen hij dus naar Friesland bracht. En toen ben ik in Jesterlittens komen en daarna op Krombaal. Dus daar hebben we de laatste hongerwinter erop gebracht. Ja. Nou is het bekend wordt nu een enquête dat 92% van de Friesen de derde betinking op jouw mooie belangrijk vindt. Ik neem aan dat Jim het Erik wel in vinden kennen. Ja, maar eerlijk zijn, ik ga er net vaak heen, want je hebt je eigen herinneringen dan, denk ik. En nou, ik toevallig spreken in Mantrum op de derde betinking. Ja. Want omdat wij op Krombaal onderdoekt werden en dus ik in de buurt, kan ik echt een verhaal over die omjouwing kan ik vertellen. Hè? Want er zijn een heel soort mensen onderdoekt geweest en dat weet val ik niet in. Nee. En ze wordt altijd zeggen, ja, er is visten die de mensen in Nederland. Hè? Maar de verhalen ben ik helemaal net bekend. He, dat in Brits weer 150 inwoners en 238 onderdoekers. Ja. En ik letter evacuees. Alle helden, volslaan onbekende helden. Ja. Dus er is volle meer gebeurd dan de meesten vaarlijk weten. Genoeg dus nog om te vertellen. Tegen dat je meer Joet wint. Okay. Ja, en dit wie bient van Joet morgen dan is het bevrijdingsdag en dan een hele bijzondere uitstoring, want we zijn live bij het défilé op het Saarland in Ljouwert en praten dan ik maar de Canadese bevrijders. Heel graag ontmoen en voor nu nog een noffelijke jong.